Hallo, welkom bij Woord voor Woord. Dit is les 8. Hoe laat is het? Dit is de klok. De klok. Hoe laat is het? Hoe laat is het? Het is 1 uur. Het is 1 uur. Het is 2 uur. Het is 2 uur. Het is 3 uur. Ik wijs naar de klok. Ik wijs. Dit is een wijzer. Dit is een wijzer. Ik wijs. De wijzer wijst. Deze wijzer is lang. Dit is de grote wijzer. De grote wijzer is lang. Lang. Deze wijzer is klein. De wijzer is kort. Kort, lang. Dit potlood is kort. Dit potlood is lang. Klein, groot. Dit boek is klein. Dit boek is groot. Klein, groot. De kleine wijzer. De grote wijzer. Klein, groot. De grote wijzer is boven het getal. De kleine wijzer is niet boven het getal. De klok heeft 12 getallen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Het is 1 uur. De wijzers gaan rond. De wijzers gaan rond. De grote wijzer gaat 1 uur rond. De kleine wijzer gaat van 1 naar 2. De kleine wijzer gaat langzaam. De grote wijzer gaat snel. De grote wijzer gaat snel rond. De kleine wijzer gaat langzaam rond. In 1 uur gaat de grote wijzer 1 keer rond. De kleine wijzer gaat van 1 naar 2. In 1 uur gaat de grote wijzer 1 keer rond. De kleine wijzer gaat van 2 naar 3. Het is 3 uur. Het is 4 uur. Hoe laat is het? Het is 5 uur. Hoeveel uur? 5 uur. De grote wijzer staat op de 12. 6 uur. Hoeveel uur? 6 uur. De grote wijzer staat op de 12. 7 uur. De
De grote wijzer staat op de 12. Hoe laat is het? Het is 12:30. Hoe laat is het? Het is 1:30. De grote wijzer wijst naar de 6. De grote wijzer staat op de 6. De kleine wijzer staat tussen de 1 en de 2. Tussen. Het kopje staat tussen de kam en de koptelefoon. De kam, de koptelefoon. Het kopje staat tussen de kam en de koptelefoon. De kleine wijzer staat tussen de 1 en de 2. Het is 1:30. Het is 2:30. De grote wijzer staat op de 6. De kleine wijzer staat tussen de 2 en de 3. Het is 3:30. De klok heeft 12 getallen. 2 keer 12 is 24. Ik tel tot 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 uur. Ik schrijf de getallen van 11 tot 20 op het bord. Ik begin met 11. 11 is 1 en 1 samen. Ik schrijf de 1, ik schrijf nog een 1. Klaar, 11. Ik schrijf 12. Ik begin met de 1. Ik schrijf de 2 achter de 1. Klaar, 12. Ik schrijf 13. Ik begin met de 1. Ik schrijf de 3 achter de 1. Ik zeg 13. Let op, niet 13. Ik zeg 13. Ik schrijf 14. Ik begin met de 1. Ik schrijf de 4 achter de 1. 14. Let op, ik zeg 14, niet 14. Ik schrijf de getallen 15 tot en met 20 snel. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Klaar. Ik zeg 11, 12, 13, 14. Ik schrijf 1, 5. Ik zeg 5, 10. Ik schrijf 1, 6. Ik zeg 6, 10. Ik schrijf 1, 7. Ik zeg 7, 10. 18, 19, 20.
Zeg mij na. Zeg hetzelfde. Ik zeg 13. Jij zegt 13. Rick, jij zegt mij na. Jij zegt hetzelfde. Ik zeg 13. Jij zegt 13. Goed? Goed. Zeg na. 13. 13. Zeg na. 14. 14. Zeg na. Hoe laat is het? Hoe laat is het? Goed, Rick. Jij zegt, hoe laat is het? Jij zegt hetzelfde. Jij geeft geen antwoord. Jij zegt het na. Hoe laat is het? Is een vraag. Geef antwoord. Hoe laat is het? Het is 3:30. Het is 3:30. Dat is het antwoord. Goed. Zeg na. Hoe laat is het? Hoe laat is het? Goed. Jij zegt het na. Hoe laat is het? Hoe laat is het? Jij geeft antwoord. Hoe laat is het? Het is 3:30. Oké. Ik vraag. Rick geeft antwoord. Hoe heet jij? Ik heet Rick. Hoe heet jij? Is de vraag. Ik heet Rick is het antwoord. Hoe gaat het? Goed. Hoe gaat het? Is de vraag. Goed is het antwoord. Ik vraag, uit welk land kom jij? Uit welk land kom jij? Ik kom uit Nederland. Wil je koffie? Ja, alsjeblieft. Waar woon jij? Ik woon in Groningen. Hoe laat begint jouw les? Mijn les begint om 9 uur. De les van Rick begint om 9 uur. Hoe laat begint jouw les? Hoe heet jij? Waar woon jij? Wil je koffie? Uit welk land kom jij? Geef antwoord. Rick, zeg na. Zeg hetzelfde. Nu geen antwoord. Zeg hetzelfde. Hoe laat begint jouw les? Hoe laat begint jouw les? Rick zegt na. Hoe laat begint jouw les? Hij zegt hetzelfde. Hoe laat begint jouw les? Mag ik wat vragen? Ja, vraag maar. Hoe laat begint de pauze? Goede vraag. Hoe laat begint de pauze? Pauze. Ik wil koffie. De pauze. Oh, het is tijd. De les is klaar. Dit was les 8. Tot de volgende les.